dan zullen wat beleven, nog mooier dan gehoopt. Wij met het ritme door te geven, voelen we dat alles klopt. Wat van binnen zit, dat geeft ons extra weer. Het brengt de allermooiste dag. Vasteloven maakt, vasteloven maakt. Gans Limburg aan het zingen en het brengt ons bij elkaar. Vasteloven maakt, vasteloven maakt. Gans Limburg aan het springen op het ritme van ons hart. Ja, we dansen op het ritme van ons vastelovenshart. Vasteloven maakt, vasteloven maakt. Gans Limburg aan het zingen en het brengt ons bij elkaar. Vasteloven maakt, vasteloven maakt. Gans Limburg aan het springen op het ritme van ons hart. Ja, we dansen op het ritme van ons vastelovenshart. Ik loop door een steekje, de avond was zet. Er brandt nog een lichtje, ik naar mijn bed. Ik weet ik moet weer, maar toch blijf ik staan. Het lukt keer op keer, niet op huis aan te gaan. Als de deur open gaat, kijk ik in die ogen. Als de nacht slapen gaat, zing jij een keer met. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak dat vanavond een dag wordt geluk. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak vast te loven, de leven geluk. De muziek is gewoon liggen, de lamp is gewoon aan. De hoofdstuks te zingen, vier gewoon hier vandaan. De deur toegemaakt, met tegen die aan. Het fruit staat het kraak, maar toch houdt voor ons warm. Als de deur open gaat, kijk ik in die ogen. Als de nacht slapen gaat, zing vier een keer met. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak dat vanavond een dag wordt geplukt. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak vast te loven, een leven geluk. De uitzending van de carnavalsoptocht in Brunsum wordt mede mogelijk gemaakt door de gemeente Brunsum. Naar links, wir samen allemaal naar rechts, het springen allemaal naar voren, en daar junt er weer naar hingen terug. Goedemiddag, beste kiekerstoes. Het is maandag 16 februari en dat betekent dat we dadelijk live gaan hier vanuit het Lindenplein naar de carnavalsoptocht van Brunsum. Ik ga dat samen met mijn collega Raymond Sande doen
En Raymond, wat kunnen we eigenlijk verwachten vandaag? Ja, ik denk een hoop kleur en een hoop pracht. Ik heb al verschillende wagens al verder zien staan. En ja, zelfs het zonnetje liet zich zien, dus ik denk dat dat vandaag helemaal goed komt. Ja, dit ziet er natuurlijk beter uit dan gisteren. En vanaf deze plaats wint je vurig natuurlijk een fantastisch mooie optocht en geniet ervan. En dat is niet minder als Sven Berends. Hij Sven. Ja. En Sven die is ontzettend geïnteresseerd in media en hij wil per se een keer met ons metlopen om te zien wie zo'n live-uitzending gemaakt werd. En Sven, wat vind je ervan? Ja, geweldig. Heel chic hoe jullie dat doen. Ja. Dus we gaan samen eigenlijk genieten van de optocht. Dichtjes tussendoor ook nog vloggen, hè? Ja, vloggen met Sven bij de optocht in Brunsum. Ja, hartstikke chic. Veel succes en ook doe geniet ervan, hè? Ja, zeker. Dat komt goed. Jullie ook. Heel veel plezier. Dankjewel. Ja. Ja, Raymond, en ook tussen in de verte, daar zien we eigenlijk de eerste wagen al aankomen. Dat is helemaal een robuuste vrachtwagen. In het kader van veiligheid huurt zich dat natuurlijk zo'n optocht. En daarachter zal de optocht starten en dan gaan we natuurlijk kijken samen met de toes in de woonkamer wat we allemaal kunnen verwachten. Wie steekt al straks een hoop kleur, hè? Daar zijn een aantal wagens gezien. Ja, dat klopt inderdaad. En ja, dat zag er goed uit. Het klonk ook goed. Veel geluid op de wagens en leuke groepen erbij. Dus ik wil het als verrassing. Ja, absoluut. Ik zou zeggen, geniet er allemaal van. Ja, beste kijkers, dan gaan we nu echt beginnen hier op het Lindenplein. En de eerste wat deze optocht opent, dat is een van de korpsen wat Brunsum nog heet, hè Raymond? Ja, dat klopt. Dat is drumvervaren en marionettenkorps Parsifal. En ja, ze hebben dit jaar een jubileum, 70 jaar bestonden ze dit jaar. En ze houden eind september houden ze ook een feestavond. Dus houd daar zeker de social media voor in de gaten. Want dat gaat een schoon weekend worden. Ja, ik heb me laten vertellen, het wordt zelfs een feestweekend. Dus ze pakken groots uit. En we wensen hun dan ook heel veel succes met hun 70-jarig jubileum. Drumvervaren en marionettenkorps Parsifal.
Ja, en de eerste grote wagen wat hier langskomt, maar traditioneel in de kinderoptocht van Bronsum. Dat is natuurlijk het kinderoptochtcomité met een... Ja, hun stolse stadsjeugdprins Scott de Eerste. En kijk eens daar wie dat aan het gooien is. Hij zelfs een shop vast om het snoep weg te krijgen. En als het dan hebben ze van de confetti challenge. Hè. Ik zag nadat weer op de login gaan. Geweldig. Ja, en de Scott, ik moet zeggen, uit die Griekse familie worden al heel veel prinsen het geleverd. Niet alleen stadsprinsen, maar ook stadsjeugdprinsen. En Scott is ondertussen al de vierde generatie, als ik het zo zeg. En kijk eens wie dat mensen pas en plezier in had. Chic om te zien naar iemand. Ja, dat is zeker chic om te zien. En ja, dat weet je natuurlijk van, het zit bij ons in de familie, dat is hem zeker op het lief geschreven. Absoluut. Ik doe het nou, samen met mijn crowd. Pluk de dag, alles mag, want we gaan vooruit. Alles super nice, alleen maar gekkigheid. Ja, door achteraan gelijk scoutingband Sint-Vincentius. Met een vrolijke topometer, schoon om te zien. En ook zie je zijn die choreografie. Onze optocht. Ja, en daarachter, daar zitten we onze oude stadsprinsenparen aankomen met hun blootje. En ja, ze kennen het niet laten. En ze werden begeleid door onder andere de Narregarde, hoe Van Gert vuur opzet op het beutje. Ja, dat heeft natuurlijk een betekenis, hè, want het is zo dat er geen remmen meer op de blauwe snoet mogen. Dat is verzekeringstechnisch vanaf dit jaar. Jammer, maar zien we het toch op een leuke manier. Ja, ons eigen blauw schuutje, hoe ze met door het Broedselse trekken. De kleine groepje die langskomt weer zien met carnaval in Wonderland en dat is hun motto. Het klinkt niet. Ja, en iemand als volgende twee gasten hier op toch? Ja, ik heb hier op mijn blijtje stonden speulenkaarten, dus verlaat ons verrassen. Ja, ik ken ze toevallig, want ze gaan hier jaar met in de optocht.
En dat zijn... Kom even naast me staan. Dat zijn de gebroeders Tuninga. Afgelopen zaterdag waren ze ook al in de kinderoptocht, hè? Ja, Klopt, ja, hè? ja, klopt. Ja. En vandaag weer in de grote optocht. Dat hadden jullie me beloofd, hè? Ja, Ja. Hey, chic dat jullie weer zo'n mooie creatie gemaakt hebben. ja, slaat op de kaarten, hè. Ja. Ja. Dus straks met de parade doen we samen een spelletje kaarten. Ja, Ja? afgesproken. Oké. Hey, heel veel plezier aan jullie, hè? Ja, bedankt. Ja, goed aan mijn moeder, die is een beetje ziek. Ik hoop dat je gauw beter wordt, man. Ja, goed zo. Goed zo, Dankjewel. Ja, dan zijn we dan de volgende wagen aangekomen. Dat is carnavalsvereniging De Kerkstraat naar met een goede stolzooglustigheid naar Frans ten hier. Ja, de Kerkstraat morgen met hun stolse prins Frans de Eerste en natuurlijk hun voorzitter-president Hugo Jansen. En wat een spas hebben ze hier op de wagen. Ja, en de volgende groep verlaten ze even zelf aankondigen. Wie zit je? De Chatterpoemelkes. De Chatterpoemelkes. En wat heb je dit jaar als motto? Nou, die is super mooi verteld door jou. Voor ons is het een beetje een gewoon. Want voor kleuren vandaag voor het eerst rood, geel, groen. Dus hebben we nog een les platkallen gehad. Ja. Chic, Ik hè? moet wel. Hey, heel veel plezier. Dank je. Ja, de volgende deelnemers, ja, die hebben duidelijk een slag in de koffer. Dat kent je zo al zien. Maar dat is op een goede manier bedoeld. Ja, we kennen ze natuurlijk aan Raymond. Dat zijn Ron en Michel. Dat klopt, ja. En die doen ook al jaren met in de optocht. En ook hier in jaren hebben ze toch wel weer iets ludieks hoe ze meetrekken. Ja, die weten immer wel gaat te verzinnen inderdaad. Voor toch hier op de leuke spasse manier ja, de optocht hier te verseren. En ja, Ron is natuurlijk ook een oud stadsprins van Bronsum. Dus die vastelovend, die zet hem wel in de bloot. Ja, die weten precies hoe ze vastelovend moeten vieren. Zeker weten. Ja, dan hebben we traditioneel ook in de Bronsumse optocht een gaat. We hebben een gaat. Ja, echt waar. En dat duurt heel even. Misschien kunnen we even door naar de kant toe gaan. Naar défilé. Dat kan we zeker even doen, joh. De paardendragers.
Ja, beste kijkers, zoals je hier hoort hebben we natuurlijk ook een défilé. En dat défilé, daar stonden onder andere de parelordendragers. Die stonden hier jaar op. Ja, en eigenlijk steeds het een beetje verkeerd hier van Maurice. Want eigenlijk huur zich daar boven de bier te staan. Want toen heb je dit jaar echt de parelorden gekregen. Ja, ik heb de parelorden inderdaad gekregen. Ik ben ook echt zeer vereerd. Dat ik zei, nee, dankjewel. Dankjewel. We kennen niet zo goed kalm in de volle mond. En ja, inderdaad, heb ik gekregen. Ik word vereerd, moet ik zeggen. Ik huur bij dat clubje, maar ik vind het ook zo leuk om hier die live-uitzending samen met dich te presenteren. Dus vandaar dat ik ook hier op je straat stond. Ja, ik ben ook blij dat je hier bent, Maurice. Dus we gaan dat zeker samen in orde maken. Nou goed, dan weten we dat ook alweer. Dames en heren, heel veel plezier. Hallo. En dan gaan we eens kijken of we een optocht te zien krijgen. Ja, Raymond, die volgende wat die staan, die kennen we natuurlijk ook, hè? Ja, dat zijn natuurlijk ook geen onbekenden in de Broensumse vastelavond. En dat zijn de gebroeders Oosting. Ja, dat zijn de jongen van Twee Shoes. En ja, voor degenen wat het niet weten, dat zijn de presentatoren van het laatste rondje, hè? Dat klopt. Morgenmiddag zijn ze weer aan de beurt op het Koude Veld dit jaar. Hè? Ja. En ja, vandaag hebben ze vrij en zo te zien zijn ze op zoek naar de Pack and Bowser Street. Ja, ook een bekend fenomeen in het Broensumse ondertussen. Hey Maurice, kannst du mich noch? Hey George, kannst du mich noch? Ich hab dir Getränk gemacht. Was ist Hunger? Wo kommst du meine Wodka hier gemacht hast? Meine Temposchuhe, okay. Mogen we ook eens komen? Gelukkig. Hallo de Wasseloven. En jij hebt die kleedkant. Hallo. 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 Ja, en Raymond en de Kump weer in de groep met een grote wagen. En ja, ik kreeg er toch een trunken van in de ogen. Ja, dat zijn de Pintermannen inderdaad. En die lopen dit jaar voor de laatste keer als groep Pintermannen lopen die met de Broensumse vastelavond. Ja. Die hebben eind vorig jaar een feestavond gehouden omdat ze er inderdaad de stekker uittrekken voor. Ja. Ja, met de carnavalsoptocht. Ja, en beste kijkerstoes, je weet het allemaal, het bekend fenomeen, de Pintermannen. Ze hebben jarenlang de optocht opgevrolijkt. Het wordt immer kleurrijk. Ze hebben een prachtige motto's. Een fantastische, enthousiaste groep. En het is toch eigenlijk jammer dat ja, zo'n groep gaat stoppen. Die gaan voor echt missen, of niet Raymond? Die gaan voor zeker missen, ja, die jongens van de Langeberg.
Ja, we bedanken ze natuurlijk met een warm applaus. De Pintermannen. Ja, ik zie die vuren weer in de wagen aankomen met vuren erop, be happy. En ja, ze hebben als motto, verzint er weer bij. Ja, dat zijn ook geen onbekenden. Ik kom even niet gewoon op de naam op deze zaal. Maar ik geef wel ook in de groep wat immer ook een heel leuk motto heeft. Ook dit jaar weer. Veel zijn immer erbij. Nou, dan kunnen we een kleine groep en zij hebben dit jaar als motto. Dat ze gewoon voor de poedelprijs. Ja, goed. We hebben straks een prijsuitreiking, helemaal of niet? Ja, dat klopt. Maar ja, dat gaat verder natuurlijk niet over. Poedelprijs, hebben we hem gewonnen? Ja, weet je, dat is niet aan ons, hè? Maar als ver het mocht te zeggen, absoluut zeker. Oh, fijn. Ik was blij met. Heel veel succes! Ja, en door achteraan de volgende carnavalsvereniging. En dat is niet meer minder dan... Ja, dat is de zustervereniging natuurlijk, die we ook al heel lang in Brunsum kennen. Dat is CV de Klotscup met het Prinses Diane. Ja, vroeger zagen we maar de jongen van achter de brug. En tegenwoordig al de jongens en meisjes. Ja, de brug is het niet meer. De jongens en meisjes van shoppen is het nu eigenlijk. Ja, zo is dat. De zon is inmiddels gaat weggetrokken, Maurice, maar zie brengen toch een beetje zon met zijn Mexico-thema hier. Met die schoenkleuren en verwensen ze natuurlijk in een geweldig schoenoptocht. Met de gewoon schalenvegel. Ja, Maurice, er komt de volgende groebel weer aan en zo te zien zijn die zo trots wie een pauw.
Ja, ze zijn de Broense optocht, dat staat ook op hun motto, al 11 jaar trouw. Dan gaan we toch daar eens even vragen wie dat is of niet, Raymond? Ik ga we zeker even vragen. Maar 11 jaar, dat is in de vaste loven, is dat een jubileum. Dus het is hun jubileum, Lori. Hey, 11 jaar in de vaste optocht van Broensum. Ja, 11 jaar met zijn eigen muziek. En de naam van de groep, wie worden die ook alweer? De Opschippers. De Opschippers. Allemaal toppers, 11 Hey. jaar lang. En 11 jaar, dat is de vaste jubileum. Dat is de Vastelovensjubileum. Proficiat. Dus ik ga eens netjes op noteren. En maar schoon om te zien, zo'n grote dansende groep natuurlijk. Aan 11 jaar in de optocht, dat is ook niet niks. Hè. Nee, dat is zeker niet niks. Nee. Dat kunnen er maar weinig zeggen dat ze dat zo lang volhouden. Ja, absoluut. We gaan kijken naar de volgende. Een paar fragmenten wat hier voorbij gaan komen. Doevenlokker. Uitgevogeld. Vogelen. En dat is ook een oetsterventraas, hè. Ja, dat is inderdaad een oetsterventraas, maar ja, de zus wel hier in Brunsum zijn ze er nog gewoon aanwezig. Hallo! Hallo! Wacht even, ja. Ja, zeker moesten we het vragen, ja. Heb je een dikke batterie? Ik? Nee, Toes meen ik. Oh, Toes. Ik kwalen en ik had je stroom pakken daar. Echt waar? Ja. Ja, we kennen hem natuurlijk allemaal, hè. Onze oud-stadsvriend Gerard Alos. Hier kun je erbij op een hele ludieke manier. En de man heeft ook maar ontzettend veel spaß, of niet? Absoluut, ja. Dat is een fijne optocht, hè, toch? Absoluut. En we hebben het nog terug, ja. Verhoudt dat ook En zo? zon gaat, ik heb stroom kunnen pakken. Alaaf, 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 alaaf. Alaaf. De volgende groep, daar kunnen we weer aangelopen, dat zijn de boevakkers. Ja, dat is ook wel te zien, hè. Allemaal overal aan. En het schone is, hè, we zien de ene oud-stadsprins naar de andere. Oud-stadsprins Michael Bekelaar. Van carnavalsvereniging De Streupers. En nu zijn eigen clubje heet de Boevakkers. Ja, en voor wensen ze natuurlijk een geweldig schone vastelovensoptocht hier in de Broensumse. Ja, de volgende deelnemer, die hebben ook nog redelijk het energiezenig, Bries. Die waren zaterdag ook al te zien in de kingeroptocht, hè.
de people binnen leeg, maar ze hebben toch nog energie zat voor deze optocht hier in de Broense. Een Einzelganger, ik houd van knuffels. Je bent er gedaan je knuffelt. Maar dat is ook niet erg, want het is gaat frisser natuurlijk. Het is niet zo wie vorig jaar dat 20 graden is, dus dan helpt het ook een beetje warm. Ja, dat is ook zo. Maar het is de tijd van het jaar en daar mogen we niet over klagen. Tot nu toe is het nog helemaal druk. Ook altijd vier met trommels en draken. Weten vier altijd spas te maken. Ja, dat kennen we natuurlijk ook. Hè. Dat is de groep van oud-voorzitter van de Carnavalsraad, René Engelen. En tevens ook oud-stadsprins van de Carnavalsvereniging. Dat klopt, ja. Ja, Maurice, en de volgende twee dames die hebben hun pakjes kleurig en boontje en dan springen ze zo in de vastelavond een broensprooi. En ja, kleurrijk is het zeker. Dat is dat maar wet. Kennen ze al jaren en dit jaar als Mexicaan van Liv Brunsum. Chic dat je er weer bij zit, mannen. Hartstikke chic. Dat is ook hartstikke leuk. En zo wie ieder jaar had ik weer een medaille voor van onze groep. Nou, dank u wel. Ik had ik ook een medaille. Kijk, helemaal geweldig. Dank u wel. Ik hoop er had ook een hele fijne carnaval. Absoluut. En ja. We zijn 4 carnavalen. We zijn als Mexicanen. Dus. Viva Mexico. Maak er ook een 5 van dan. Oh, dat sowieso. Hè. Dat lukt wel. Mannen. Hoi. Hoi hoi.
Ja, Raymond Achterlif, kregen we de volgende groep. Ja, dat zijn geen onbekenden voor mij. Hè. Dat is natuurlijk carnavalsvereniging Pratschgek. En ja, de voorzitter van hun, Frank, die staat bovenin samen met Carlo. En ja, er stonden nog een aantal jeugdleden natuurlijk van de Brikkenbekkers op, omdat ze natuurlijk gelinkt zijn ook aan de Brikkenbekkers. Stootse staat in de garde trekken ze die door de straten van Broedsen. Er is maar één ding dat moet, dat is ooit lieve Ik denk dat we even gaan vragen. Hè? Ga ik gewoon even vragen. Wat heb je? Als we in ons jubileum niet in de prijzen vallen. Nee, dat is er geen uit. Nee. En wie veel jaar is dat? 11, 1 keer 11. Ook al 1 keer halen. Vrij net nog zo goed. Dat weet je leuker. Ja, heel veel succes. Dan hoop ik ook dat keer in de prijzen ook. Ja, vallen doen we al sowieso. Dat is goed. En hoe je loopt, hè? Komt helemaal goed. Oké, veel spaß hè. Ja, de volgende, dat zijn voor mij natuurlijk geen onbekenden. Dat is mijn eigen clubje, carnavalsvereniging de Brikkenbekkers. En boven in de toren, daar staat onze hooglustigheid Ger de Derde. En ook voor Ger is het dit jaar hel werken in een optocht. Dat is zo. Ger is het hel werken, ja. Ger heeft eigenlijk ik denk wel een heel schoon seizoen, moet ik zeggen. Alleen, ja, hij heeft natuurlijk wel een beetje pech gehad, want zijn mam die is tijdens de vastelovend is die gestorven. Hier ook natuurlijk. De christenen snoepen aan alle kanten op de oren die, ja. De Brikkenbekkers die zitten ze weer. Ze gaat zo echt alle parelorden dragen. Zo heeft college een hele schone vaste lopen. Ja, maar eens als je dat volgt in de groep, dan kunt ze niet hier op de koffie zitten. Ja, we gaan eens even kijken hier. Hele schone vaste lovens op toch? En voor Björk komt voor niet op een koffie. Vertel. Dat is een kasketeer. Dat is met een kasketeer. Kijk, dat is nooit weg natuurlijk met deze temperaturen. Hè. Nee, ik zie het. Het komt helemaal goed. Hele schone vaste lovens op toch? En heel veel succes. Dankjewel.
Ja, de volgende groep, ruim maar de beste kiekers toes. Dat is, die hebben als motto 4 boeien rondje het Vieverpark Mosnes. Want dat is nog 75 jaar weer op zijn parelbest. Ja, dat is Broensum, de parel van de Mijnstreek. Hè. Daar sleet het eigenlijk op. Ja, ja. Allemaal verkleed als vogels. Het is ook niet natuurlijk voor niks dat we het hier het Parelrijk Broensum noemen met tijdens die vaste Lovensdag natuurlijk. Maar ja, ze hebben flink geboet, want het is toch een behoorlijk nest geworden. Ja, lekker goeie dikke eieren. Ja. Ja, de volgende grote groep wat hier het Lindenplein op komt getrokken. Ze hebben dit jaar als motto, we hebben het weer niet in een handje. Ja, en ik denk dat dat wel een passend thema is, gezien gisteren en vandaag. Want het begint zich nu natuurlijk ook wel een klein beetje te betrekken. Maar we houden toch natuurlijk met zo'n bekjes de kleur toch wel Het is ook verstandig om met dit weer zo'n motto te bedenken. Ja, zeker weten. Ah, Marieske. Ja, de bokschoen die gaan ze met een blijven staan doen. Ja, dat dacht ik al, Hè. Ja, we worden eigenlijk vanuit gegaan dat Broensum kreeg wat te verdienen en een stralend zunken. Maar ja, we hebben nog gisteren toch nog maar even de plannen aangepast. Hè. En ja, vrijheid is zo gegund, maar... Ja, maar dat heb je heel goed gedaan. Ja, dank je. Hey, veel spaß. Ja, en de dorstige bloempjes die stuiteren de dag door. En je werd weer afgestuiterd. Een leuk thema, maar liever toch wel vermoeiend met zo'n ganse optocht verslopen. Heel dit natuurlijk wel vet. Ja, dat is wel vet, zeker weten.
vergeten er 2, Maurice, want er lopen nog 2 mannen achter. Die liepen het kort op de vorige groep, dus die houden we even niet in de gaten. Ja, en wat brengen ze? Ik kon even op mijn blaadje spieken, want ze hebben een ode aan Pierre Cardin. Dat te zien, een verkleed aan Pierre Cardin. Dat je de smurf. Ja, en de volgende groep wat hier Lindenplein op komt, Gans Brunsum ligt open, de lange berg steekt ook met de handjes klaar. Dat is dan ook zo, hè. En Brunsum wordt heel hel in de weg getimmerd. Het Haafland steekt er om toe. Neem het maar op. En ja, dat is ook weer terug te zien in een optocht. Gaan we naar de volgende, dat ken ik wel. Dat is een eindse wat een jaren met gaat. Dat is de Ger. En dit jaar heeft hij als motto: de politie treedt hel op met carnaval. Ja, de volgende groep, dat is immer lekker. Ja, ook in een kleurrijke groep weer. Hè. Zelfs zo met de vastelovend, hè. Ja, absoluut. Zie je me ook de kinger met. En ondanks dat we een beetje regen hebben, ja, zit de spassen tot een goed in. Ja, Maurice, en de volgende groep, ik denk dat ze zich ook hebben een beetje geïnspireerd op het weer dat vergisteren rijden, want ze gaan après skiën. Ja, dat is natuurlijk een van de dansscholen wat we in ons Brunsum hebben. Afgelopen zaterdag waren ze hier ook al in de kinderoptocht. En ze gaan dansend hier door de carnavalsoptocht van Brunsum.
Ja, maar het is schoon om te zien dat die zoveel jeugd bezig hebben natuurlijk. Hè? Want de jeugd, dat is de toekomst. En zo houdt er natuurlijk die vaste loven die in Broekse blijven. Ja, we gaan meteen weer in de grote wagen. Een van de carnavalsverenigingen in het Broense Raymond. Ja, dat klopt. Dat is carnavalsvereniging De Burgt. En ze hebben in het midden hun stolse prinses het Andrea de Eerste en natuurlijk ook hun jeugdprinses het Bente. CV de Burgt. Met de rood van 11, met de kinger, alles erop en eraan. Kijk je zien met hier in de optocht van Broensum. Prinses Andrea de Eerste! Hier prinses Bente de Eerste! De beste loven de Broensum! Een schone wagens op te zien en ze zijn op safari. Ja, dat is de groep Ummerspas. Jeker jaar hebben ze een fantastische wagen, vorig jaar ook. Die zijn direct na de carnaval begonnen met hun wagen om te boeien. Daar hebben ze weer een fantastische nieuwe wagen van gemaakt. Dit jaar als motto Safari. Ummerspas een club, een familieclub. Wat carnaval viert met ouderen, met kikker, maar ook met gehandicapten lui. En afgelopen 31 januari is er nog een feestavond. En ja, ze zijn bouwende, maar ja, ze zitten ook de vaste lovend op hun manier weg. En dat doen ze op een hele leuke manier. Volgende is natuurlijk ook geen onbekende in Broensum. Allebei dit rooi. Allebei, nee, klopt. Dat is... Godverdomme, gans uit mijn streek gekomen. Maar ik ben helemaal klaar met die viool. Ik ga niet wie in de benen, laat ik weer een nieuwe Stradivarius maken. En ik ga nu met 8 flessen
jeugd en ik hem gewoon laten gaan. Hè. Dan was ik kijken. Hey. En met die violen hier op de rug. Ja, jongen, dat ging er niet meer weer. Dat ging er niet meer weer. Maar ik moet wel zeggen, de lui in Broensum, die zijn geweldig. Echt geweldig. Gisteren in de sneeuw, vandaag in de regen, morgen in de zon. Maar carnaval, zo fantastisch. Nee. Dankjewel, veel spaas. Veel spaas hè, jongens. Veel spaas en plezier. Ja, en daarachteraan de volgende grote groep. Raymond. Ja, al meer dan 55 jaar liggen ze daar vaste lavenspuzzel. En ja, ondanks de regen hebben ze ondanks pas. Er zijn nog geen bekenden bij. Vroeger oud-leden van het kinderoptochtcomité zeerlijk. Wat voor opleiding Prins Rotterdam, de Prins, Allah! Ja, en daar achteraan, daar zit voor CV Chalet uit Trebeek met in het midden een stolse prins van Roger. Ja, ook de prins wat we heel veel gezien hebben hè, de afgelopen dagen in ons broederstuk. Ja. En de prins wat ook heel goed meedeed, CV Chalet. Rotterdam, hallo! Zeef Chalet, hallo! Vasteloven de Broensum, hallo! Iedereen is anders, weg van de zon en onder gejakkerd. De nacht nog nooit, nog hier en hier. Ga weer want wij gaan samen Wat voor opbrengen van het prachtige Broensum? Hallo, Zeef Chalet, hallo, Prins Rotterdam, hallo! Ja, en dan aansluitend achter het chalet, daar zijn we natuurlijk vastelavondvereniging Gindezever. Natuurlijk ook geen onbekende in de Broensumse vastelavond. Nee, ook een vriendenclub onder elkaar, hè, wat Geer deed, ook overal probeert aanwezig te zijn. Ze hebben een eigen riefkokeroven en zo, dat organiseren ze die jobben. Ook dit jaar weer erbij in de vastelavondsoptocht hier in Broensum. Broensum! Hallo! Gindezever! Ja, dus dus wel, ondanks het weer, hè, het lukt de pret niet drukken en die houdt de spaas en plezier erin. Hè.
Ja, en dan de volgende grote groep wat hier het Lindenplein op komt trekken. Ook weer gaat met safari, zo te zien. En dan moeten we even gaan spieken op het briefje. Als het goed is, heb ik nog een druk. Nou ja, druk. Ja, 54 in de grote wagen. Zie je als motto, ook safari dit jaar. En het is ook niet de eerste keer dat ze me doen hier in Brunsum. Dat zijn de vriend van de Leeuw natuurlijk, voetbalvereniging De Leeuw. Achter de voetbalvereniging De Leeuw kregen we natuurlijk de Leeuwenvreun. Ontstaan uit die voetbalclub natuurlijk. Bestond ook al jaren, ze doen ook al heel wat jaren met. En op ons is ze vastgelovend de Leeuwenvreun. Maar wat ik ontzettend kan waarderen natuurlijk, ondanks dat we al door en door naad zijn en de Lien op natuurlijk ook, dat er wel nog helemaal spas en stemming in zitten. Als een plezier en stemming zit er zeker in, ja. En ja, de zus wel, ze houden zich warm door lekker te dansen, dus dan gaat het toch met die vaste lopen. Ja, Maurice, en de volgende groep, dat is natuurlijk die club, CV de Streupers. En die hebben dit jaar de stadsprincipaal. Dus... Ja, dat is natuurlijk, we hebben er een hele terrein van gemaakt. We beginnen natuurlijk met ons stolzige Prinsengarde, met ons kinger, de heren, de damesgarde. Met boven in de toeren natuurlijk onze gardecommandant Rob Binders en de gardecommandanten van de dames, Marta Jansen. Die twee stond er bovenin. En ja, de traditie wat Rob onder heeft, en dat is om struusje uit te delen. Dus gaat bloemen, die heeft er ook weer in de heng en die zal het dadelijk ook vanaf de wagen naar onder gooien.
Ja, en die bloemen natuurlijk, dat past natuurlijk heel schoon nu bij die vastelovend. Hè? Want ja, het wordt ook Valentijns tijdens die vastelovendsdag. Dus. Ja, dat zeker, dat huurt er ook bij. Maar ik weet van Rob, hè, de hecht er ook ontzettend veel waarde aan. En in Kullen in de optocht gaat dat ook zo bij die garden. Er werd een struis hier uitgegooid. En ja, Rob deed dat eigenlijk ieder jaar. Dan kregen we natuurlijk de Prinsenwagen. Hoe onze stadsprins het ganse jaar is rondgereden. Of het ganse seizoen, het ganse jaar is wel overdreven. En door achteraan de laatste wagen in de optocht. Traditioneel, zoals is dat gehuurd in de vastelovensoptocht van Broensum. Stadsprins Randy de Eerste met stadsprinses Christel de Eerste van carnavalsvereniging De Streupert. Ja, en kijk, met de laatste wagen in het zicht, er begint ook het zonnetje begint weer te schijnen. Ja. Ja, Raymond, dus is het heel erg groot. Hè? Ik bedoel, de stadsprins komt het Lindenplein op. Het stopt onmiddellijk met regen. We hebben weer Zimke, maar we hebben nog mooie rubben. Dan loopt de hoed met z'n allen dribbelkaartje op. We gaan in de eerste. Hallo. Christel de Eerste. Hallo. Broensum. Ja, en aan de gezichten te zien hebben ze die wel genoten van de optocht. Ja, ik bedoel, wij hebben ondanks dat voor na het zien, ik denk dat we ook hebben genoten. En de laatste wagen trekt hier nu langs. We wachten nog heel even voordat we dadelijk officieel gaan afsluiten. We gaan nog even genieten samen van die fantastische beelden hier op het Lindenplein. Jullie spreken over de kracht van de baan en die eerste en de eerste. Met de liefde woord van Ja, beste kiekers, dat wordt hem dan alweer. De vastelovensoptocht hier in het Broensumse. Ja, inderdaad, de optocht zit erop, maar de vastelovend nog zeker niet. We maken er vandaag nog een hele schoene dag van natuurlijk, hier in Broensum. En natuurlijk morgen gaan we samen naar het plein, laatste rondje. Geweldig schoene afsluiting tijdens de vastelovensdag hier in het Broensumse. En ja, geweldig. Ja, Raymond, ik wil je ook bedanken dat zich dit jaar bereid was om samen met mij de presentatie te doen. Ik hoop dat je ervan genoten hebt, Toes. Verwens je namens Raymond en Maries Velraads een hele schone vastelovend. Dankjewel. De uitzending van de carnavalsoptocht in Brunsum werd mede mogelijk gemaakt door de gemeente Brunsum.